zijn pret met Barbie. Ja, wij hebben hier allerlei spulletjes van Barbie. En deze gaan we allemaal in de slijm doen. Ben je er klaar voor? Let's go! Ik ga dat pakken. Oeh. Gaat Barbie de glitters al nemen? Ja. Wow. Oh, kijk eens hoe mooi roze. Oh, dat is veel. Oh, heel veel. Wat ga ik nu nemen? Dit. Oh, wat is dat? Lipgloss. Een lipgloss. Oh, en die is ook zo mooi roze. Ja. Oh. Oeh, ja. Wauw. Dat is mooi. Dat ziet er mooi uit. Wauw, echt heel mooi. Ja. Eens nadenken. Dit. Oh, nagellak. Ja. Goede keuze, Barbie. Oh. Oeh. Gaat het niet? Jawel, daar kwam die. Ja, daar komt het. Oeh. Beetje voorzichtiger. En we zijn weer een Picasso aan het doen, hè? Kijk eens. Ja. Dat is wel mooi. Overal een beetje. Ja. Het ei met het hartje op. Oh, kijk. Dat is mooi. Ja. Oh. Wat zit daarin? Wow, dat is mooi. Dat zijn verschillende kleurtjes. Ja. Oh, heel mooi. Oh. Oh, prachtig. Ja. Oeh, wat zou dat zijn? Eens kijken. Oh. Kijk dan. Wow. Oh, dat gaat zo mooi zijn. Ja. Oh, mooi roze. Een echte Barbie kleur. Ja. Lukt het? Ja. Oh, prachtig. Ik ben wel benieuwd hoe het eruit gaat zien. Ja. Hopseboom. Nou, eens kijken. Dit. Oh, glittertjes weer. Ja. Oh. Dat is mooi. Ja. Heel, heel, heel mooi. Weer eens even kijken. Dit. Oh, wat zijn dat? Mooie bloemetjes. Mooie bloemetjes. Oh, heel mooi. Ja. Oh, die zijn leuk erbij. Ja. Kijk eens. Dit. Oh, ook met het hartje. Wat zou daarin zitten? Ook mooi glitter. Zijn mooi. Oh ja, kijk. Oh, dat is ook super mooi. Even kijken. Dit. Het ei met Barbie staat erop. Oh. Benieuwd? Wat zit daarin? Oh, pareltjes. Oh ja, kijk. Super mooi al. Ja. Dit. Oh, nog meer glittertjes. Wauw.
Die zien er ook leuk uit. Ja. Wow. Wow. Dit. Oh, wat staat er allemaal op? Oh, nu ben ik benieuwd. Wat zit daarin? Ben benieuwd. Oh. Oeh. Doe het er maar in. Wauw, dat zijn ook hartjes. Oh, dat zijn mooie. Wauw. Oh, dat is super mooi. Oké, we gaan nog eens kijken. Kijk. Oh, nog zo'n bakje. Ja. Oké, nu ben ik weer benieuwd. Oeh, wat zit daarin? Oh. Oh, pareltjes. Ja. Oh. Eens kijken. Oh, dat is van alles. Ja. Wauw, dat past er super goed bij. Ja. Ik ga dit nemen. Oh, de lippenstift. Ja. Oh, Dat kijk is eens, een mooie. kijk eens een mooie roze. Oh. Oh. Ja. Oh, dat is mooi. Dat is heel mooi. Daar ligt hij. Ja. Oké, nu moet ik weer goed kijken. Oh, nog zo eentje. Oh, ben weer benieuwd. Wat zit daarin? Oh. Eens kijken. Oh, dat is mooi. Oh. Wauw. En als je goed kan kijken, zijn dat kleine hartjes. Ja. Oké, Barbie, we hebben nog 2 dingetjes om in de slime te doen. En welke ga je nu kiezen? Dit. Oh, nog zo'n bakje. Dit is het laatste bakje. Ja. Oké, dit is weer spannend. Wat zit daarin? Oh. Wat zit daarin? Mogen we ook piepen? Eens kijken. Oh, wauw. Oh, die zijn mooi. Ja. Deze zijn mooi. Kijk. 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 Oh, dit zijn mooie bloemetjes. Ja. Wauw. Zo, Barbie. Nu gaan we het laatste erin doen, hè? Ja. Oeh, en wat is dat dan? Slime. Is dat slime? Ja. Oh, dat is mooie roze slime. Oh, dat voelt Ja, lekker. lekker. Wauw. Stretchy. Lekker stretchy. Laag. Ups, boom. Kijk eens. En nu gaan we onze slime mengen. Begin maar. Oh, amai. Ik ben echt benieuwd. Ja. Ik ook. Ik denk dat die echt super mooi gaat worden. Ja, dat denk ik ook. Oh. Oh, er zit zoveel in. Ja. Ja, het ziet er echt Barbie uit hoor. Ja, Ja. het is geslaagd denk ik. Ja. Ja, hij is mooi stretchy. En kijk eens wat er allemaal in zit. Oh, je ziet alles zo goed. Wow, kijk eens. Wauw, ik vind deze super mooi. En de vingertjes. Ja, hele goede slime. Ja. Inderdaad. Eens even kijken. Oh, ik geef deze een 10 op 10. Wauw, dan is hij geslaagd, Barbie. Een echte Barbie slime. Ja. Oh, dat maakt ons heel gelukkig, hè, Emily? Ja, wij gaan nog even spelen. Tot de volgende keer.